Het is een fantastische goede en gelijkopgaande race. Het is inderdaad Bonaccio die als eerste keert in 30-17. Maar Jolanda erover keert in 30-17. En dat is dan een duizendste verschil. Vrijwel gelijk. En ze heeft altijd een fantastische sterke finish aan het eind. Dat betekent waar we niet op durven te rekenen. En wat je nooit zo moet voorspellen omdat het anders zo'n teleurstelling wordt en onredelijk. Maar ze gaat op dit moment voor goud. Ondanks dat Betsy Mitchell het enorm moeilijk voor de maakt. En ook op baan 7. Tenja Vliegt eigenlijk nog meegaat, maar Jolanda erover die wordt toch nog weer verslagen. Op baan 3 is het Andrews, de Amerikaanse. Maar het is wel een bronzen medaille voor Jolanda erover in 1-2-91. Andrews 1-2-55, 1-2-63 voor Mitchell en 1-2-91 voor Jolanda erover. The winner of the bronze medal, representing Holland, Jolanda erover. Jolanda, ik denk dat je bijzonder blij bent, te meer omdat uiteindelijk toch die 200 meter jouw sterkste nummer is. Ja, van die 100 meter had ik dit nooit verwacht en ik ben er zeker heel erg blij mee. Ik had zelfs de indruk, na die goede start van je, want je keerde met Bonaccio als eerste op die 50 meter, dat er een hele goede kans zat voor een gouden medaille. Van onze positie uit leek het alsof je in de touwen kwam. Nee, ik kwam zeker niet in de touwen. Ik heb ze niet geraakt, maar de laatste 25 meter ging iets moeilijker dan normaal. Het is wel een hoopvolle steun, denk ik, voor de vrijdag als je die 200 meter moet gaan zwemmen. Nou, die moet ik zaterdag en vrijdag nog de wisselestafette. En ja, ik denk zeker dat ik daar ook hoog kan scoren. Wat geloof jij zelf nu dat de kansen voor Nederland om nog wat meer medailles te halen, zijn die aanwezig op het ogenblik? Ik denk dat die zeker aanwezig zijn. In ieder geval beide damesestafettes komen nog. Nu dus de 400 vrij en vrijdag de 400 wissel. En ik denk dat er ook nog wel een paar andere nummers zijn waarop het mogelijk is. Even terugkomen naar deze race. Had je zelf gedacht om het Nederlands record te verbeteren? Ja, ik had het natuurlijk wel gehoopt. Maar ja, de tijd van 1-2-7 was een handtijd. En ik denk dat 1-2-91 officieel geklokt ongeveer op hetzelfde neerkomt. En misschien nog wel iets sneller is. Iets te traag weg eigenlijk, Hans. Maar helemaal op de grote toernooien dat hij zich bij de eerste drie ter wereld wist te plaatsen, hebben we nog niet van hem gezien. Maar het blijft natuurlijk een prima zwemmer. 18 keer interland zwemmen gedaan. En eigenlijk nog altijd voor Nederland hoogscorend. Hij gaat moedig weg op baan 2. En de wereldrecordhouder op baan 4, Rick Carey. Die als eerste aantikt in 26-77. Dat is een fractie boven weer die wereldrecordtijd. Kroes is vijfde met 27-48. Dat is iets minder snel dan vanochtend. Rick Carey, een geweldig duel uitvechten met David Walton. Dan zal Carey toch niet het gaan presteren wat Kroos gedaan heeft. Onder in beeld overigens de Canadees Mike West, die ook heel erg goed gaat. Het wordt Rick Carey die eerst als eerste gaat finishen. Een gouden medaille verdient. 55-79. Daarmee 16e van de seconde boven het wereldrecord. Tweede is de Amerikaan Wilson. 56-35. En de derde plaats is voor de Canadees Mike West, 56-49. Hans Kroes is laatste geworden in deze finale. Achtste plaats, 58-07. Dames komen binnen. En de eerste die voorop gaat is Hiroko Nakazaki. Hier worden we weer herinnerd aan de afwezigheid van de Oost-Duitsers. Ute Weneker, Olympisch recordhoud, 1-10-11. En wereldrecordhoud met die fantastische tijd van 1-8-51 die ze tijdens het Europese kampioenschap in Rome heeft gezwommen. Dat is Petra. Dit is een verrassing. Catherine Poirot. 33-19 ging ze af. Dat was iets langzamer door Petra van Staveren. En toen die geweldig sterke finish. Daar hebben we Petra. 33-06, 1-11-18. 18 jaar, Kampen, de Vereniging de Steur. Vierde op de Europese kampioenschappen in Split en in Rome. Vijfde op de wereldkampioenschap in Guayaquil. Een ervaren zwemster. En ze was overtuigd van haar eigen kunnen, want een beetje gekscherend heeft ze gezegd. Vanavond is er maar één ding wat ik wil bereiken en dat is goud. Eva-Marie Hakansson. Zweden. Maar even op Petra terugkomend.
dat gekscherende heeft ze nog een beetje aangetikt door te zeggen het moet ook nog een wereldrecord worden. En daarmee willen ze toch ook wel aangeven dat het eenvoudig is om teksten te leveren. Terwijl het veel belangrijker is om het in het water te laten zien. Nou, we hopen dat Petra het allebei dan doet. Petra op baan 5. Katrien Poirot boven haar. Eva-Marie Haakonsson beneden haar. En heel ver weg op baan 8, 2 seconden. Uiteraard nemen de dames nu geen enkel risico. Op baan 3 is het Jen Hill zelfs die heel traag wegkwam. Nou, Petra die was goed weg. Katrien Poirot was ook goed weg. Petra vanochtend met een tijd van 33.06, de snelste op de 50 meter. En toen even stabiliseren van 50 naar 75 om dan weer fantastisch te finishen. Ook nu gaat ze goed weg. Ze heeft teksten gegeven waarvan we van haar hebben moeten begrijpen dat het een beetje gekscherend was. Maar aan de andere kant, wat ze hier laat zien is toch fantastisch weer. Voor iedereen uit, als eerste 32.43. Dat is een fantastische tijd. Dat is ver onder de Olympische recordtijd die op 1.10.11 staat. Het Nederlands record staat op 1.10.79. Daar is die tussentijd 33.39 van. Tracy Kogels inderdaad beneden. Die komt ook heel erg opzetten. Dat is waarschijnlijk wat Petra van Staveren niet kan zien. Maar ze gaat fantastisch. Ze is hooguit nog te bedreigen door Katrien Poirot. Ook dat lukt niet meer. Petra van Staveren die gaat een gouden medaille verdienen. Voor het eerst in de finale een Nederlandse. En het is een gouden medaille. Met een tijd van 1 minuut 9.88. Een fantastisch Nederlands record. Ook een Olympisch record. Eindelijk weer is een Nederlandse die zo verschrikkelijk hoog eindigt. Sinds 1968 aan de Kok hebben we goud niet meer gehad. Berlijn 1936, Riemastenbroek. Allemaal teksten die door je hoofd stromen. Petra van Staveren, terwijl het nummer in 1968 voor het eerst op de Olympische Spelen werd gezwommen. Pjedov toen heel verrassend Trocimensikova van een gouden medaille afhield. Pjedov was van Joegoslavië. En hier iedereen natuurlijk toch wel op die Tracy Kolkens gerekend had. Tracy Kolkens die niet eens in de eerste is gekomen. Vierde plaats heeft hij 1.10.88. Het is Ottenbreit die goud heeft op de 200 en nu met 1.10.69 de zilveren medaille pakt. Poirot brons met 1.10.70 en Petra van Staveren, geweldig zwemmend, uitkampen, 18 jaar, de steur, ik zeg het nog maar eens even, die heeft hier een gouden medaille verdiend. En terwijl die teksten die ze vanochtend gegeven heeft, door de meesten gezegd werd, nou het is toch een heel bescheiden meisje, zoiets zegt zij allemaal niet, is het toch eventjes helemaal waargemaakt. Hier nog eens fantastisch in beeld, ver voor iedereen uitgaan, met een ontzettende mooie start, heel goed zwemmend. Petra van Staveren, winnaar op de 100 meter schoolslag. Nieuw Olympisch record, 1.9.88. Wel, dat zijn zaken waar we, toen we hier naartoe gingen in Los Angeles, helemaal niet op gerekend hadden. De ploeg heeft het gezegd, Ruud Beelen heeft het gezegd. Het gaat goed op dit moment, maar dat in een uitslagenlijst dit tevoorschijn zou komen wat u nu in beeld heeft, daar hadden we beslist niet op durven rekenen. Perfecte gouden medaille voor Petra van Staveren. Nou, dat gaan we eens helemaal meegenieten. Fantastisch. Daar hebben we het. En als er ergens in Nederland mensen nog op zijn, dan zal dat toch ongetwijfeld in Kampen zijn. En als er mensen wakker gemaakt worden, dan zal dat ook wel in Kampen zijn. Want waar in Nederland zal er na deze Spelen nog een Olympische kampioen gehuldigd kunnen worden? Anders dan in Kampen. Petra van Staveren, 1.9.88, Olympisch recordhoudster, Olympisch kampioene, Olympisch goud.
Ja hoor. Petra neemt het allemaal met een ontzettende gelukkige lach in ontvangst. En de handdruk van Arnold en Bright. Het gaat allemaal wat bescheidener dan de Amerikanen dat doen. Maar het goud is er niet minder om. Is te gek. Wat ik zo prachtig vond, dat is toen jij opkwam, ook zo heel ontspannen. Zoals ik die Amerikanen heb zien doen, dat op dat startblok ging staan, zwaaien naar iedereen. En ik denk dat dat eigenlijk misschien het begin van de overwinning was, of zie ik dat verkeerd? Ja, dat weet ik niet of het begin was, maar het ging gewoon al hartstikke goed en zo. Het ging heel lekker, het sprinten ook. Dus Dat klopte heel goed wat je vanochtend tegen me zei, 32 laag. En dan doorgaan. Had je verwacht dat je zo hard kon doorgaan? Nou, ik had gehoopt dat ik onder 1:10 zou komen dit jaar. En het is me gelukt ook, dus... En nu op weg naar de meisjes van de DDR? Nou, gaat de volgende fase? Proberen. Wat gaan we doen met de estafette? Je weet nu de smaak te pakken. We ja, wordt er gewonnen? Oké, okay, dan houden we het op en dan zien we je morgenavond in ieder geval weer. Dankjewel. Take your mark. Het is een hele goede start, in ieder geval voor Annemarie Verstappen. Connie bleef ietsje langer staan en waardoor ze wat verloor. Heel snel ging weg op aan 5 Jenna Johnson. Zij versloeg in Zweden tijdens de Europese Tour deze winter Birgit Meineke al. Heeft 59-99 gewonnen en heeft op dit moment een voorsprong op Mary Seymour, die ze ook tijdens de try-off versloeg in een fantastische tijd van 59-08. Als eerste gaat ze ook verschillende keren. Mary Seymour, die overigens als tweede keer met een tijd van 28-07. En dat is onder de tijd van een Andrea Pollack bijvoorbeeld, die we allemaal als hele grote kennen. Maar het is niet onder de Europese recordtijd, wel onder de tijd die ze vanochtend neerzetten. Het wordt niet Mary Seymour, het meisje die nooit vlinderslag les gehad heeft, die het water in ging en het onmiddellijk kon. Die de bewegingen heel natuurlijk maakt en die Jenny Johnson nou toch gaat belagen. Natuurlijk, zij is ook degene die in 1980 van goud had willen hebben. En nu toch nog met een fantastische tijd, 59-26, opnieuw een tijd van onder de minuut. 2 is Johnson, 3 is Karen Zeik, 4 is Annemarie Verstappen. Ze heeft het niet kunnen houden. Het ging ook helemaal in de race op de goud en zilver tussen die Amerikanen. Verstappen die eigenlijk wel een behoorlijke tijd had toen ze die eerste 50 ging. Van Benten die opnieuw met 7-1-1-94 best mooie tijden zwemmen. Maar tegen dit competitiegeweld, daar waren onze Nederlandse meisjes niet bestand. En is het die geweldig ervaren Karin Zeik, die vanaf 1977 met haar 22 jaar al zoveel grote toernooien gedaan heeft. Zij kon beter pieken dan Annemarie en Corny op dit moment in deze race. De 100 meter vrije slag dames, dat is echt het nummer waar de Amerikanen van voorspeld hebben dat de zekere gouden medailles die ze denken te halen, dat dat op dit nummer niet zeker is. En ze noemen de wedstrijd tussen Nederland en Amerika eigenlijk een four-way race, waarbij Nancy Hofstede en Carrie Steinsteiper van de Verenigde Staten het op moeten nemen tegen de Dutch teammates Annemarie Verstappen en Corny van Bentham. Wel, Annemarie gaat nu dan de eerste Nederlandse proeven van bekwaamheid afleggen. Ze is in de trainingen goed snel geweest. Ik heb tussentijden geklokt bij haar die in de buurt lagen en zelfs ietsje sneller dan Nancy Hoxhead. Nou weet je niet precies of ze in die training wel allemaal hetzelfde geven. Maar het was toch een prachtige indicatie en ze hebben ook steeds gezegd, we voelen ons buitengewoon goed. De eerste serie, zoals gezegd, was niet zo interessant, was niet zo scherp. Want om in de finales te komen, zul je toch zeker dik onder de 57 moeten zwemmen. En dat deden ze in die eerste serie dus niet. Wel, verder liggen dus hier in het water naast Annemarie Verstappen Morales, Clark, Nieuw-Zeeland, Percy, Italië, Jane Kerr, Dara, Griekenland en Wong. Maar het gaat om of Verstappen inderdaad in staat is om met een snelle tijd hier te openen, want daar is waar de wereld op let. Op het klokje bij mij is het 26-14 en dat is een ongelooflijke snelle tijd, want haar, officieel wordt haar 26-53 gegeven en daarmee zit ze onder haar Nederlandse recordsplit die ze in Guayaquil won. Daarmee zou ze een tijd kunnen gaan maken. En het publiek is natuurlijk razend enthousiast. Ver voor iedereen gaat Annemarie Verstappen in deze serie zich plaatsen. 26-14, dat was haar tussentijd op mei. Het was 26-50 officieuzer op het scorebord. En daar komt de touch.
Het is 56-11, dat is een 29-69 op de weg terug. 56-11, dat is een beslist zeer goede tijd. Ze is razendsnel afgegaan aan de Marie Verstappen. En met deze 56-11, we noteren dat in de boeken, zullen we zeker gaan kijken naar een finale waarin Annemarie Verstappen tevoorschijn komt. Voorovergebogen de twee Nederlandse meisjes. En nu is het al een goede start. Annemarie Verstappen vanochtend de snelste dus in 26.53. Dat was misschien iets te snel. Aan de andere kant heeft ze gezegd, ik had aan het eind misschien nog wel wat meer over en ik kon wel wat meer. Maar ze miste de competitie op dat moment wel. Die zal Nancy Hogshead haar op dit moment geven. Annemarie Verstappen op kop samen met Nancy Hogshead. En op baan 7 Connie van Benten, die toch wat achter ligt. Maar die moet het altijd van die tweede 50 hebben. Gelijk keren ze Annemarie Verstappen 26-96. 27-01 voor Hogshead. Vijfde plaats was voor Van Benten in 27-65. Maar we concentreren ons op de kop van het klassement. Nog steeds Annemarie Verstappen 1. Hogshead die zal nu moeten komen, die heeft een enorm snel eindschot. Hogshead komt, kan Verstappen dat houden of niet? Daarboven staat ook nog Steintuiper. Annemarie Verstappen, kom op, je hebt nog steeds een stukje voorsprong. Als die rechterhand het wordt, dan wint ze het. En het is net een 1 Steintuiper, 2 is Hogshead en 3 Verstappen. Ze kwam net tekort met die rechterarm. En Van Benten op de vierde plaats met 56-53. Een bronzen medaille. 56-08 voor Annemarie Verstappen. Ze heeft 300ste van de seconde sneller gezonden dan vanochtend. Van Benten blijft van achter met 56-43. Haalt ook de plaats van Amersfoort niet. Maar wat zorgen hier die Amerikanen voor een feest in dat Los Angeles bad? En wat is er eigenlijk fout gegaan in deze race? Eigenlijk helemaal niks. Die Amerikanen die hebben die fighting spirit getoond. En Annemarie Verstappen heeft het tot op een meter of 10 heeft ze het voorgehouden. David Wilkie naast me zei ook op een gegeven moment nog van het zit erin. Hij toonde zijn vingers omhoog. Maar het was net dat laatste, dat geweldige knokken. En dat gaan we natuurlijk in een herhaling en hier op de tijdschema's nog eens even zien. Het was dat laatste wat die Amerikanen altijd in huis hebben. En dat is spirit. Wel, dat is een van de mooiste 100 meters toch die we in heel lange tijd gezien hebben. Geen straatlengtes voor helemaal niemand. Knokken tot op de laatste meters. En hier zien we nog die laatste slag. En als die rechterarm van Annemarie Verstappen, dat had er moeten worden. Ik kan het op de monitor beslist niet zo goed zien als u thuis. De zon schijnt de pal in, maar dat doet er niet toe. Daar gaat die linkerhand van Hogshead en daar die rechter van Verstappen. En dat was net even dat missetje. En daarvoor, en dat was heel verrassend, Steintuiper. Dat is toch wel heel bijzonder. Want de beslissing in duizendste, wat ze bij normaal eigenlijk alle grote toernooien gedaan hebben, dat doet men hier niet. Ze hebben gezegd, de tijdmeting gaat in honderdste van de seconde. De duizendste tellen niet. En met 55-92 worden hier aan Amerika 2 gouden medailles uitgereikt. Dat is, ik denk sportief gezien, een heel bijzondere beslissing. Misschien is die aanvechtbaar, maar wat is een duizendste van de seconde? Wat is daar aan reële metingsverschillen nog? Technisch, misschien kan het, maar menselijk is het niet meer te begrijpen. Het is niet eerder gebeurd dat op deze manier 2 medailles werden uitgereikt. Maar ze zijn er blij mee. Ze delen de eer, Steintuiper en Hogshead. Annemarie Verstappen, de bronzen medaille, 56-800ste van de seconde. En de revanche wordt hier met brons beloond. Uitgereikt door de voorzitter van de FINA, La Baza. Rowdy Gaines, op baan 3. Mikey is op baan 5. Dat zijn de 3 mensen waar iedereen natuurlijk vooral op rekent. Maar een enorme competitiekerel is die Per Johansen. Hoewel ik niet kan. Oh, wat een snelle start van Rowdy Gaines.
Hij schoot werkelijk naar voren. Daar met hem ging mee Dano Houtal, Mark Stokhal. Maar hij pakte meteen een voorsprong. Hij is een razendsnelle starter. Met zijn wereldrecord won hij 23-52. En hij gaat op dit moment ook op kop. Dat betekent dat hij die snelheid te pakken heeft. Heel mooi overhalend die armen. Bijna geen spat maken bij de inzet. Het is 24-01 wat Rody Gaines nu op de klokken brengt. Dat is minder snel weliswaar dan bij zijn wereldrecord. Tweede is Stockwell. Dat is voor Australië. En dan op baan 7 gaat ook Albert Mestre Sosa heel verrassend. Rody Gaines nog steeds op kop. Het is een zekere voorsprong op Stockwell. Rody Gaines die gaat hier het Olympisch goud verdienen. En dat doet hij met een tijd van 59-80 en dat is 1/10 van de seconde onder de tijd van James Montgomery die het Olympische record hield met 49-99. Tweede plaats toch voor Stockwell met 50-24. Wat vond hij zich los van de rest van het veld. Hij is de enige Gaines die weer onder de 50 dook. En de derde plaats toch voor Per Johansson tweede. Ik heb al gezegd, wat een competitiezwemmer is dat, 50-31. En daar komt Mike Hiers met zijn 50-41 niet aan te pas komen. Rody Gaines.